Hi, leuk dat je kijkt naar deze video van Jolly Dutch. We leggen je hierin uit hoe je Lemur Tails speelt. De zwart-witte staarten zijn een van de opvallendste eigenschappen van makies. En hoe langer, hoe mooier. Je hebt 2 makies en je wilt beide staarten van je makies zo lang mogelijk maken, want alleen de kortste wordt vergeleken met je tegenstander. Degene met de langste korte staart, die wint. Lemur Tails is een spel voor 2 personen. Het duurt ongeveer 20 minuten en is geschikt voor spelers van 8 jaar en ouder. Geef iedere speler 2 makies en 2 keer een eerste staartstuk. Eén van de staartstukken eindigt in het zwart, de andere in het wit. De makies zijn dubbelzijdig, dus bepaal zelf welke je het leukste vindt. Beide spelers krijgen ook 2 zonnende makies. Dit zijn helpers die je op verschillende manieren kunt inzetten. De andere zonnende makies vormen de voorraad voor de rest van het spel. Schud alle staartkaarten en maak een trekstapel. Deel 8 kaarten gesloten aan iedere speler. Leg ook 8 kaarten open tussen de 2 spelers in. Dit is de markt. Neem de volgende 10 kaarten en schud hier de eindkaart doorheen. Leg dit stapeltje onderop de trekstapel. Bepaal de startspeler en je bent klaar om te beginnen. In je beurt kan je 2 acties doen. Staartkaarten spelen of zonnende makies inzetten. Deze acties mag je in iedere volgorde zo vaak als je wilt uitvoeren. Staartkaarten moeten wel aan 2 voorwaarden voldoen. Ten eerste, een witte staart moet altijd gevolgd worden door een zwarte en een zwarte door een witte. Ten tweede, er staan waardes op de kaarten. De volgende aangelegde kaart mag altijd maximaal 1 verschillen met de kaart die er al ligt. Dus, hier ligt een zwarte staart met de waarde 6. Je mag dus een witte 5, 6 of 7 spelen. Overigens mag je bij 9 gewoon doortellen met 0 en andersom. Stel, ik heb een 7, 8 en 9 liggen, dan mag ik zowel een 8 als deze 0 spelen. Als je meerdere kaarten speelt, dan kunnen deze over beide staarten gespreid worden. Je hebt ook staarten met een ster. Dat zijn jokers. Je kan de waarde zelf bepalen, maar de kleur van de staart moet wel goed zijn. Als je weer aan de beurt bent, kan je een joker omruilen voor een passende kaart uit je hand. In dit geval kan je de joker omruilen voor een zwarte 7, 8 of 9. Let op, dit mag je ook doen in de staart van je tegenstander. Je kan er ook voor kiezen om de kaart bij een van de makies van je tegenstander aan te sluiten. Ook deze moet voldoen aan de juiste kleur en de juiste waarde. Als beloning mag je dan 2 kaarten van de trekstapel nemen en aan je hand toevoegen. Je kan dit zo vaak doen als je wil. Vanaf het begin heb je 2 zonnende makies die open naast je staarten liggen. Als een zonnende makie aanwezig is, dan kan je 4 verschillende acties met hem uitvoeren. 1. Pak een kaart uit de markt. Speel deze direct of neem hem op de hand voor later. 2. Pak een kaart van het uiteinde van een staart van je tegenstander. Neem deze ook op hand of speel hem meteen. 3. Neem blind een kaart uit de hand van je tegenstander. Ook deze mag in je hand of direct gespeeld worden. 4. Leg 1 tot 3 kaarten af en trek een gelijk aantal kaarten van de trekstapel. Als je een actie met een zonnende makie hebt uitgevoerd, dan is hij moe en moet je hem omdraaien naar de afwezige kant. Hoe maak je een afwezige makie weer actief? Of krijg je er zelfs een extra zonnende makie bij? Door ononderbroken 3 staartkaarten te spelen aan 1 staart. Dan mag je gelijk een afwezige makie terugdraaien naar de aanwezige kant. Als al je makies al aanwezig zijn, dan mag je een extra zonnende makie pakken van de stapel en deze toevoegen aan jouw makies. Kan je in een beurt helemaal geen kaart spelen, dus geen staart en ook geen zonnende makie, dan mag je 1 tot 3 kaarten afleggen. Aan het eind van je beurt vul je je hand weer aan tot 8 kaarten. Ook de markt wordt weer aangevuld tot 8 kaarten. Als een speler tijdens de beurt een eindkaart trekt, dan wordt de ronde afgemaakt. Zorg dat beide spelers evenveel beurten hebben gehad. Dus als de startspeler de eindkaart trekt, dan mag de andere speler ook nog een hele beurt doen. Tel ieder de lengte van je kortste staart. De speler met de langste korte staart, die wint. Richt je dus niet op maar 1 staart, maar zorg dat ze allebei lang zijn. Dat waren de regels voor Lemur Tails, het langste korte staartenspel van Jolly Dutch. Veel plezier met spelen en tot de volgende video.